powered by Echnaton FM. Ja, nog steeds leuk dat je luistert hier naar Echnaton FM Olympic Moves Radio. Radio, ja, en er is een speciale gast. Ja, geef een applaus voor Stefan Groothuis. Leuk dat je er bent, Stefan. Goedemorgen. Ja, goed. Ja? We hebben net hier een hele mooie opening gehad, denk ik, van de Olympic Day in Olympic Movements in het Olympisch Stadion. En met 6000 deelnemers, het zag er echt waanzinnig uit. Ja, dat wil ik me best voorstellen. Op zo'n dag als deze zie je enorm veel mensen sporten. Wat vind jij nou het belangrijkste daarvan? Nou, het belangrijkste is, vind ik, echt plezier. En dat geldt voor zowel welk niveau je sport ook doet, dat geldt zelfs ook voor ons. Uiteindelijk, de belangrijkste manier om te kunnen winnen is dat je gewoon met plezier doet wat je doet. En ik hoop dat er vandaag gewoon met heel veel plezier gesport gaat worden. Ga je zelf ook een kijkje nemen langs het sportveld? Ik zou willen, maar ik moet helaas zo weer zelf gaan trainen. Dus ik moet zo weer weg. Dus dat lukt me helaas niet. Ik had graag, zeker atletiek hier, wat hier in dit stadion gaat gebeuren, graag gezien. Want het is altijd heel gaaf om mensen 400 meters, 800 meters te gaan zien lopen. Ik neem aan dat die onderdelen er zijn vandaag. Ja, die zijn er zeker. Nou ja, dat is altijd wel echt heel erg gaaf. Omdat dat ook dezelfde tijdsduur heeft als die wij doen. En ik vind dat mooi om te zien, maar dat gaat helaas niet lukken. Maar als Stefan geen schaatsen was, was het dan atletieker geweest? Of? Nou, ik vond het eerder op de middelbare school zelf ook wel heel leuk om inderdaad gewoon 200, 400, 800, 100 was er niet goed genoeg in. Maar dat soort afstanden te lopen vond ik wel heel erg mooi. Oké, dus eigenlijk rennen en schaatsen, dat combineert wel een beetje. Ja, dat combineert wel lekker. Ja. Dus stel, u was ook rond onze leeftijd, dan had u voor atletiek gekozen? Dan had ik wel voor misschien wel voor atletiek gekozen. Inderdaad. Ja, je mag wel je zeggen, gewoon overigens. Okay. In 2014 won je goud op de 1000 meter in Sochi. Hoe was dat? Ja, dat is natuurlijk echt het mooiste sportief gezien wat je kan bereiken. Ik ben 2 keer wereldkampioen geworden. Maar de impact van de Olympische Spelen is gewoon echt wel heel veel groter nog. En als je ziet hoe heel Nederland meeleeft met alle deelnemers in Sochi. En dat is gewoon heel erg echt mooi. En zeker toen we terugkwamen en landen op Eelde Airport. Er stonden al zo ontzettend veel mensen van het vliegveld in Eelde tot aan Assen langs de weg. Dat ging echt helemaal nergens over. En dat was gewoon prachtig. Je landde niet op Schiphol, zeg maar? Nee, we landden op Eelde. Omdat er een grote huldiging in Assen was georganiseerd met 15.000 mensen. Ja. Ja. Heb je dan ook door dat er zoveel mensen naar de tv kijken, naar dat ene moment dat jij moet gaan vlammen op zo'n... Nee, daar ben je niet echt bewust van. Je bent gewoon... Dat zijn dingen die je niet kan realiseren. Eigenlijk zelfs niet. Voor mij maakt het ook niet uit of ik nou een stadion voor 12.000 mensen rij of voor 3.000. Er komt echt zo'n straaljager die met je meegaat als er zoveel mensen zijn. Maar ja! Verder is het gewoon... er komen een paar enthousiaste mensen binnen, zie je. Maar verder is het gewoon... ontzettend gaaf om richt je gewoon op die wedstrijd. En dat is wat je mee bezig bent. Gewoon de techniek en de wedstrijd zelf. Oké, dus niet echt naar de kijkers die allemaal... Want ze kijken echt met miljoenen, neem ik aan. Ja, nee, ik heb de kijkcijfers niet gezien. Maar die zullen wel over miljoenen ingaan inderdaad. Tijdens de Olympische Spelen. En, maar dat is niet iets wat je realiseert. Nee, wat zou je in de toekomst nog willen doen? Nou ja, ik heel erg graag, maar dat is wel lastig. Maar ik zou heel graag nog een wereldrecord rijden. Maar dat is makkelijker gezegd dan gedaan. Wij rijden niet zo heel vaak in Noord-Amerika, in Calgary of Salt Lake City. En daar moet het gewoon gebeuren. Dat zijn de enige banen waar het lukt, omdat dat op hoogte is. En dat zou ik heel graag willen. En ik zou gewoon nog vaker wereldkampioen sprint willen worden. Wereldkampioen afstanden. Ja. En dus dat zijn nog wel de doelen voor komend jaar. Ja. Maar als je met schaatsen gaat stoppen, ga je dan misschien met atletiek verder? Of kun je daar nog niks over zeggen? Nee. Ik ga dan niet meer professioneel. Ja, misschien voordat ik het leuk vind. Maar niet professioneel of zo. Nee, dan ben ik te oud voor, joh. Nou ja, alles is mogelijk natuurlijk. Ja, precies. Ja. Goed, dan de laatste vraag. Of u een jingle wilt inspreken. En u had het net al een beetje geoefend. Oh, sorry, hier. Had het al een beetje geoefend. Dus aan jou het woord. Ik ben Stefan Groothuis, Olympisch kampioen schaatsen. En ik reis super graag naar Echnaton FM. Dankjewel. Yeah, applaus. Ja. Dankjewel voor je tijd en nog succes. Dankjewel. Met graag gedaan.